Ja hoor. Ja, dat is goed hè. Nee, het is goed man. Ik vraag hoe dicht je bij de band kan blijven. Wel met fliks hè, erom.
De sympathie. Ja, die bussen die hebben ook daar een probleem, hè? Bob, ik stuur jou, hè? Eerst wou ik die bus nog wel eens overstappen.